De voedselketen is enorm in beweging en duurzaamheid is daarbij een belangrijk thema. FNA op straat is op de Has Food Experience en ik ga de toekomstige food professionals vragen wat zij denken dat er moet gebeuren om het voedselsysteem te verduurzamen. Hi. Zou jij mij kunnen vertellen hoe jij denkt dat het voedselsysteem verduurzaamd kan worden? Ik denk dat het belangrijk is dat we naar onze food waste gaan kijken. Momenteel wordt er veel te veel food waste verspild eigenlijk. En je kan hier nog hele mooie producten van maken om dit bijvoorbeeld te upcyclen tot inwekken, tot fermentatie, jam. Maar je kan ook bijvoorbeeld oud stokbrood gebruiken om heerlijke crostini van te maken. En jij hebt hier volgens mij ook een beetje onderzoek naar gedaan. Zijn er echt dingen uitgekomen waarvan je zag dat wordt echt heel veel verspild? Momenteel wel heel veel verspild op het gebied van schillen. Veel mensen weten niet wat ze hiermee kunnen doen. Ik heb hier bijvoorbeeld een condiment gemaakt van pompoenschil en appelklokhuis. Het is zoet en dat kan je heel lekker eten met bijvoorbeeld een stukje kaas. Ik denk dat mensen heel erg goed veranderingen in hun dieet en veranderingen in hun levensstijl kunnen gaan maken door als je ze inspireert met goede verhalen, verhalen van de boeren, verhalen van de mensen achter het voedingssysteem, zeg maar. En wat er echt gebeurt op het gebied van duurzaamheid in de agricultuur. Ik denk dat food storytelling daar een heel goed tool voor kan zijn om mensen echt in beweging te brengen. En dat moeten we samen doen met één verhaal, zeg maar. Je zei net dat je food innovation studeert hier op de Has. Heb jij een idee over hoe het voedselsysteem verduurzaamd kan worden? Natuurlijk. Minder import en export. Ik vind heel erg dat als er geen avocado's zijn in Nederland, die ze ook eigenlijk niet moet eten. En dat dat een hele makkelijke manier is om het wat duurzamer te maken. Maar ja, mensen gaan dat toch wel willen eten. Wat is dan, hoe moeten we dat doen? Gewoon zeggen dat mag niet meer? Ja, dat is natuurlijk een beetje kort door de bocht. Maar het zou zeker interessant zijn om te kijken naar een import-export tax. Dus dat je dan gewoon meer moet betalen voor minder duurzame producten. Wat ik eigenlijk heel erg belangrijk vind is om optimaal gebruik te maken van reststromen. Om die verloren te laten gaan, dat is natuurlijk heel erg jammer. In dit geval is bierbostel het restproduct van het brouwproces. De bakker die bij ons in Pandig in de productieruimte van onze brouwerij aanwezig is, hij gebruikt ons bierbostel om brood mee te maken. Maar dat was voor mij eigenlijk niet genoeg, want ik dacht ik wil de cirkel eigenlijk zo rond mogelijk hebben. Wat ik heb gedaan is bier gebrouwen dan weer met zijn restproduct. En dat is dan dus in dit geval oud en onverkocht brood. Wat mij heel erg is opgevallen tijdens de afgelopen periode, is dat eigenlijk voedselverspilling zo'n groot thema is binnen de voeding. En dat daar nog eigenlijk, naar mijn idee, te weinig mee wordt gedaan. Zowel bij de consument thuis als bij de boeren en bij het groeien van de groente bijvoorbeeld. Er zijn al wel een aantal initiatieven, maar ik heb gemerkt en ervaren bij verschillende bedrijven waar ik ben geweest, waar zoveel voeding wordt verspild. En vaak heel erg onnodig. Of restproducten waar niks mee wordt gedaan, waar je hartstikke veel leuke nieuwe innovatieve producten mee kan maken. En hoe zie je dat dan voor je? Zou dat al één bedrijf moeten zijn die allemaal reststromen aanpakt? Of allemaal bedrijfjes die specifiek op een reststroom gaan? Ik denk dat de bedrijven zelf daar een hele grote rol in kunnen spelen. En daar ook hulp bij kunnen vragen door bijvoorbeeld een bedrijf die bijvoorbeeld die projecten regelt en organiseert. Zo zijn er al een aantal bedrijven die gewoon reststromen van bedrijven pakken en daar ideeën voor bedenken. En die dan bijvoorbeeld een bedrijf zelf uit kan voeren of zij voor hun kunnen uitvoeren. Dus je zo op een soort wisselwerking kan werken. En dat je niet, dat je als bedrijf zijnde ook al iets kan doen daaraan, zonder dat je gelijk een ander bedrijf hoeft in te schakelen. Nou, kort samengevat, de studenten op de Has Green Academy zien vooral veel mogelijkheden in het verwaarden van reststromen. Ook het inzetten op lokale producten vinden ze belangrijk.